Vlammend verhaal van Mink gehoord en dat zal ik eerst even weerleggen voordat ik verder in zal gaan op ons eigen argument. Onze tegenstanders stelden dat, hadden drie argumenten, namelijk iets over de groeicurve, goodwill en de ongeschreven regel. Zij stelden dat het kind in shock zou raken als het erachter zou komen dat het op 7-jarige leeftijd ongeveer rond die tijd erachter zou komen dat de Sint niet bestaat. Maar als voor ouders, kinderen en leraren bekend wordt dat op de basisschool door een leraar zal worden uitgelegd wie de Sint was, en dat hij dus niet bestaat op de manier zoals de kinderen hem kennen, waarom zouden ouders dan beginnen met de leugen te vertellen dat er een meneer op een paard met een paar slaafjes over het dak loopt om cadeautjes in de schoorsteen te stoppen? Waarom zou een kind dan in shock raken als het al niet begint met de leugen? Het groeicurve, zoals zij het noemen, ja, ouders groeien er naartoe om het kind te voorzien van de waarheid. Dus de ouders beginnen niet met liegen en zullen dat ook niet doen over zoiets wat voor kinderen vrij belangrijk is. En daarbij vertelt ze over goodwill, dat ook al weten de kinderen dus dat deze meneer niet over daken rijdt, dan blijven ze er toch heilig in geloven. Maar zoals ik net al zei, als ouders gewoon niet beginnen met deze leugen, hoeven ze er ook niet in heilig in te blijven geloven. Want dan weten ze dus al wat de waarheid is. En daarbij het ongeschreven regel waarmee ik het net over had. Ja, dat al op school op een bepaalde leeftijd verteld wordt door ouders dat de Sint niet bestaat. Maar kom ik weer terug bij het feit dat als ouders gewoon niet beginnen met deze leugen, dat al deze drie punten waar Mienke het net over had, helemaal niet relevant zijn. Want als ouders dus één punt niet beginnen met liegen tegen hun kinderen, wat ik zo meteen even zal verder uitleggen over de dubbele moraal van het liegen, dat het dus helemaal niet nodig is, dat het helemaal niet slecht is. En daarbij zal ik graag even terug willen komen op onze eigen punten, namelijk wij komen op voor de kinderen, de ouders en voor Sinterklaas zelf. We vinden het dat wij kinderen niet moeten aanleren dat liegen, ook al welke leugen het ook is, dat liegen slecht is. Mintje stelde net dat wij dus dan de Sint zouden kunnen gebruiken om kinderen voor te liegen, dat als zij lief zijn, zij cadeautjes krijgen. Maar, beste aanwezigen, is het niet gewoon beter als ouders gewoon normaal zelf hun kinderen kunnen opvoeden zonder een leugen te gebruiken, zonder te vertellen dat hun meneer met slaven over het dak rent, zonder dat al deze kinderen hierin moeten geloven voordat zij eindelijk normaal opgevoed kunnen worden? Wij vinden van niet. En daarbij vinden wij dat bijvoorbeeld de ouders worden maatschappelijk gedwongen te liegen. En wij vinden dat dit niet goed is, want de een kiest hier niet voor. Nee, ze worden gedwongen. En wij vinden dat het liegen slecht is. En elke leugen die verteld wordt, is er één te veel. En daarbij vinden wij dat Sinterklaas een waardig eerbetoon moet krijgen en dat hij herinnerd moet worden als een echt persoon, als iemand die echt bestaan heeft en niet iemand, zoals ik al eerder zei, die over daken springt zelfs. Dus daarom vind ik dat wij in